Sint-Niewalden binnen ze al weekend waande met het inzamelen van geld voor het goede doel. Op Oudisdij is er een weljekoekenactie en die begon op het tiert. Vanmorgen betiert er al 11 jaar de bak zetten, beslag draaien en vanaf 4 worden we te bakken. We hopen dat we eraan rond 10 jaar wel met klaar zijn. Dan hebben we denk ik 2200 oliebollen. Ja. En al die weljekoeken worden net voor neer bakt. Het geld dat ophellen wordt, gaat naar het goede doel. We zijn ooit hier begonnen met het opzetten van acties van goede doelen. En dat doen we vaak doelen gerelateerd aan wat ze band van meisje op die een leuke dag gaan kennen. En zo waren we bij de Uitkamp Stichting Opkikker. Dat doen we voor 3 jaar bij en dat een hartstikke goed doel. En dat begon alle jaren 6 jaar lang. Er waren in het verleden waren er ook kriesbeen bij mensen gebracht van een beetje gezelligheid. Een beetje heid men bakken we altijd oliebal, een beetje gebit zitten. En toen dachten we, laten we eens een keer inzetten voor het goede doel. Nou, en wij koppelen daar een stukje gezelligheid aan, dus bij mij is het altijd een mooie maand van mij. Ja, we hadden verleden het idee om te stappen, maar we konden net niet eens worden met z'n allen, dus dan moeten we dan een paar bij aanknopen. Begin februari zal de check hoe langer worden. Maar wat voor bedrag erop staan zal, blijft spannend. Dat houden we een beetje geheim, want we hadden, dit is net de enige actie die we hadden. We zijn begonnen met Christ bij hem. Dus daar hebben we 110 van verkocht. Toen hebben we een dijhoorn, hebben we iel, Rikke Salm en droge wassen verkepen we dan. Toen hebben we nog klaverjas jongen. Toen heb ik nog bingo jongen. Nou, en Joerde de laatste dag ook. Nou, verleden jaar hebben we toch €1000 ophellen. En ik verwacht dat we dit hier een hele lijn die kant op komen.